Hallo, welkom terug bij een nieuwe vlog. Deze keer wordt het een foodvlog. Dus in deze vlog staat food centraal. En we beginnen deze keer met een bezoek aan Disney Village. Want onlangs is er hier een volledige nieuwe McDonald's geopend. Het zou de grootste in Frankrijk moeten zijn, denk ik. We gaan er 2 keren langs in deze vlog. 1 keer voor het ontbijt en 1 keer voor avondeten. Zodat we zoveel mogelijk aan jullie kunnen tonen. Dus kom mee, we gaan door richting de nieuwe McDonald's. Eten gesproken, Disney Village is ondertussen in een grote renovatie. Maar er gaat eind dit jaar ook een gloednieuw Italiaans restaurant komen op de plaats waar je vroeger Planet Hollywood kon vinden. En dat is hier. Een exacte openingsdatum is nog niet bekend. Iets verder gaan is Annette's Dinner. Die is begin dit jaar gesloten, helaas, voor een zeer lange renovatie. Die waarschijnlijk nog zal duren tot ergens volgend jaar in 2027. Intussen komen we hier ook voorbij de sportsbar die eind vorig jaar is geopend. Hier kan je ook altijd terecht voor ontbijt als je dat wilt. Ook voor middageten, voor avondeten, voor drankjes, voor hapjes. Allemaal een beetje aan de prijzige kant, maar wel lekker. En hier zijn we intussen voorbij de Starbucks gekomen. Komen we aan de Steakhouse. En sinds 1999 moet je hier naar rechts om naar de McDonald's te gaan. En tot nu was dat de McDonald's met de hele grote M. Zoals je hier ziet. Maar na al die jaren hebben ze besloten om naast deze oude McDonald's een volledige nieuwe McDonald's te zetten. De oude zal waarschijnlijk heel binnenkort worden afgebroken voor iets anders, maar wat er in de plaats zal komen is nog niet bekend. Maar daar is alvast de nieuwe McDonald's. Heel groot, 3 verdiepingen met mooie terrassen bovenaan voor tijdens de zomer te zitten. En we gaan eens kijken wat je er kan krijgen als ontbijt. Het is een heel andere stijl als de oude, maar ik denk dat het naar de toekomst ook wel nog mooier gaat zijn met de beplanting die wat gaat aangroeien. En het is sowieso ook nog hoog, dus in de zomer op het hoogste balkon te zitten gaat ook nog leuk zijn. Ik ga nu naar binnen en rap een ontbijtje bestellen. Oké, we komen binnen en we zien heel veel bestelzuilen. Dus ik veronderstel dat iedereen hier aan zo'n bestelzuil moet bestellen. En dat gaan we nu ook doen. Je kunt in verschillende talen aanpassen, dus Frans, Nederlands, Engels. Ik ga Engels pakken. We gaan hier eten. Dan ga ik een keer kijken wat we voor ontbijt zouden kunnen eten. Ik zie hier morning menus, zie ik hier staan. Ja, dan gaan we pakken duo salé. Dat is wel met die... Die hij is terug. Kruisje. Ja. Ik zou graag gelijk koffie willen. Kijk, hier kan je kijken met café, morning menus, pastries, single products. Dus je kan eigenlijk al kiezen wat je wilt. Single product pakken. Zo'n bacon beef. Moet je er ook in hebben? Nee. En een keer naar pastries. En die apple pie heb ik nog een keer. Ja, maar de vorige keer dat is de heel oude. klein, hè? Heel klein, ja.
Dus hier een klein hannetje naar die Mac Café daar. Ja, café. Dat zijn de Hannetje naar desserts. De pastries komt like altijd een beetje op oftewel van die macarons ofwel die appeltaart die heel veel restaurants niet te zien blijkbaar. Ik dacht dat er meer cupcakes en ontbijtkoeken gingen zijn. Ik ga eens kijken daar aan de bestelzuil, daar verder. Want daar liggen al die ontbijtitems. café, ja. Oké, dit zal typische Franse organisatie zijn waarschijnlijk. Ik weet het niet, maar ze zetten hier heel veel bestelzuilen. Maar al die zuilen zijn gesloten. Dus voilà, fermé, fermé, fermé. Allemaal fermé. Dus dan zetten ze zoveel zuilen en dan moet je gewoon wachten van te bestellen, omdat alle machines gesloten zijn. Snap ik niet. Oké, jij gaat voor een bacon beef. Wat was dat weer? Dat zien we straks wel. Het ambetante is, er is ook zogezegd een ontbijt, morning menus, pastries. Maar als je daarop klikt, dan staat er daar bijna niks op. Ik vind dat ook prettig. Ik ga zelfs geen koffie of hot drinks. Hot drinks en dan zie je alleen thee staan. Thee. Ja, dat mag maar. Ah, hier van onder. Hot drinks. En dan ga je opnieuw naar de thee. Dus waarom staat er hier geen koffie? Ja, dan kun je beter in de Starbucks. In de Starbucks gaan ontbijten als je echt koffie wilt hebben. Dan misschien... Want er is toch niks bijna van ontbijt in vergelijking met die Starbucks. Nee. Ja. Anders gaan we naar de Starbucks. We zijn heel vlug terug van de McDonald's. We dachten dat we daar gingen kunnen ontbijten, maar dat viel tegen. De bestelzuilen, de helft, was niet open. Ook als we keken bij de menus konden we heel weinig krijgen van ontbijt. We vonden de koffies niet, we zagen alleen thee. Ook bij de pastries stonden er geen croissants. De cookies die we wel hebben zien liggen stonden ook niet bij de bestelzuilen om te bestellen. Het kwam iedere keer op een kleine soort appelflap en een paar macarons. We vonden ook geen koffie om te bestellen. Waarschijnlijk moet je die aan die Mac Café bestellen, maar daar stond geen personeel om iets te vragen. Dus het was eigenlijk een beetje een teleurstelling. En we hebben besloten om nu naar de Starbucks te gaan. Daar gaan we veel vlugger en veel betere koffie krijgen. En hebben we ook een veel groter assortiment aan ontbijt en pastries. Zo, we zijn in de Starbucks gearriveerd naar het McDonald's fiasco. Ik moet eerlijk zeggen, we zijn onlangs ook nog in de oude McDonald's geweest.
voor ontbijt en dat was gelijk ook redelijk teleurstellend. Dus het is wel jammer dat ze dat niet hebben aangepakt met de nieuwe McDonald's dat ze gezet hebben. Maar hier in de Starbucks zijn heel veel pastries en ze natuurlijk ook koffie. Zowel maar 1 koffie aangerekend en ik heb geen goesting om nog weer een lange rij aan te schuiven die bijna tot buiten staat voor een nieuwe koffie. Mijn koffie hebben ze vergeten. Maar ja, oké. Maar dat hebben we allemaal mee. Een warm cinnamon roll. Gewoon een kaneel. Ze hebben hem opgewarmd speciaal voor jou. Dus het moet waarschijnlijk extra wat lekker zijn. Lekker. Dit is gewoon een klassiek koekje met witte chocolade. Dan hier een bladerdeeg met pistache van bovenop. En van binnen is ook pistachevulling. En wat heb je ingepakt van cupcake? Want ik weet het niet zo heel goed. Een blueberry muffin? Ik denk dat er een blueberry muffin op die ticketje stond. Ah ja, een nieuw blueberry muffin. Ziet er ook wel heel lekker uit. En je moet niet per se naar Disney Village komen om van de Starbucks te genieten. Als je in een Disney Hotel verblijft zoals het in Cheyenne en Disney Santa Fe, kun je ook naar de Starbucks gaan. Dat zijn Starbucks locaties en het treinstation van Marne-la-Vallée, juist buiten de security entrance van Disneyland Parijs, is er ook een Starbucks locatie. Oké, doordat ze mijn koffie hadden vergeten bij de Starbucks en alleen Axel een koffie heeft gekregen, heb ik natuurlijk heel veel dorst gekregen. En we kennen een goede deal als je dorst hebt in Disney Village. Want bij Rainforest Café kan je 2 colaatjes krijgen voor €5 maar. Dat is slechts €2,50 per cola. En dat is denk ik de goedkoopste prijs hier binnen het resort. We zijn op weg naar Fantasyland. We gaan nu naar Au Chalet de la Marionnette. Want daar hebben ze sinds kort, sinds enkele weken, hebben ze daar 2 nieuwe items op het menu. We zijn momenteel aangekomen in Chalet de la Marionnette in Fantasyland. Ze hebben hier sinds enkele weken 2 nieuwe items op het menu en dat hebben we nu genomen. We gaan eens laten zien wat het is. Zo, dit is een nieuwe hotdog. Eigenlijk een verbeterde hotdog, want het komt niet meer in een verpakking. Tot zo geserveerd. Met uitjes, een beetje groentjes. En de saucisse is nu ook Turkish sausage. Ook een andere burger. Met gefrituurde kip. Even kijken. Die is eigenlijk de vorige keer gepakt. Oh. Ja, een keer afnemen. Wat zit er daar precies tussen? Onder de kip
zitten zo van die coleslaw. Ja. Hier de kip, de kaas en de salade en een broodje. Ja. En met frietjes En de prijs? en een frisdrank en de prijs. 18 euro, allemaal. 18 euro voor de burger, de frietjes en de cola. En die hotdog van jou, Die is 17 die is euro. 17 euro Met frietjes, met hotdog en met de... en met de cola erbij. Lekker. Die coleslaw zorgt wel voor lekkere smaak Ja, ik vond het ook. ertussen. Voor de burger. Natuurlijk zeggen wij een burger. Het is niet echt een burger. Het is eigenlijk meer een gepaneerde kipfilet. Dus het is niet echt een hamburger die erin zit. Ik vind het wel lekker. En alles is op, zowel de burger, maar ook de hotdog, die ik een grote verbetering vind in vergelijking wat het was een paar maanden geleden nog in de verpakking geserveerd werd. En vind het eigenlijk wel de beste optie momenteel hier in het restaurant. Die burger is ook wel lekker. Toch een van de betere dingen denk ik dat ik hier heb gegeten in Chalet de la Marionnette. Het is altijd een beetje een... Nee, soms is het goed, soms is het niet goed. De hotdogs vroeger waren iets beter, dan waren ze iets minder. Nu zijn ze weer wat beter geworden. Ik had er juist gedacht om eerst de kip te nemen, maar ze hebben hier ook kip. Maar de kip hier is altijd redelijk droog. Die wordt anders bereid dan bij Cowboy Cookout, waar wij heel vaak de kip nemen, maar daar is met barbecue saus. En hier is dat niet, daarom is het wat droger. Als je vroeg naar een restaurant komt, meestal gaan de restaurants hier open om 11:30 uur. Maar je moet meestal niet lang wachten om je eten te bestellen. En eens dat je eten hebt gekregen, heb je ook heel veel plaats. Want het restaurant is dan nog leeg en je kan onmiddellijk een tafel nemen. En in de middag is dat soms, in sommige restaurants als het druk is, nogal moeilijk als je met je plateau met eten komt. Hier is wel een heel groot restaurant. Hier is wel een heel groot restaurant. Maar bij sommige restaurants kun je soms... Total. Ja, Total is een moeilijke. Het zijn er wel nog. Casey's. Ja, Casey's Corner zeker. Hakuna Matata kan ook nog druk zijn in de namiddag. Dus ja, Bellanotte is ook meestal een drama. Maar dat is wel een goede tip als je naar hier komt en je wilt eten voor een middag. Kom naar het restaurant tegen dat het restaurant open gaat. Dan moet je niet lang wachten en heb je altijd onmiddellijk plaats om te zitten. Wie het restaurant Au Chalet de la Marionnette zoekt, het is in Fantasyland. En daar heb je de carousel achter het kasteel. Als je aan de carousel loopt, ga je naar links. En dan kom je hier aan het restaurant. In de zomer heb je hier ook een mooi terras. Een mooi terras om te zitten. Voilà, dus hier moet je zijn. Dat is ook simpel, want het is naast de attractie van Pinocchio. Ja,
Hiernaast is dan de attractie van Pinocchio, maar die staat momenteel achter schuttingen voor een renovatie. Dus dat is wat wij nu hebben genomen. Axel heeft de hotdog menu genomen. En ik de burger du chalet. Dit is de fish and chips voor €12. En dit is de apple pie of de appeltaart voor €4. En dit kan je krijgen bij Toad Hall restaurant in Fantasyland. Dat is gelegen naast de Peter Pan attractie. Aan de andere kant van Dumbo. Qua prijs, kwaliteit is dat een van de betere opties in Fantasyland. Ik ben juist bij Chalet de Marionette geweest. Want sinds begin dit jaar verkopen ze ook pretzels. Niet zo heel speciaal, die foodkotjes. En bij Small World verkopen ze ook van die pretzels met kaas. En ook bij de Ratatouille area, dus niet zo heel speciaal, tot €5. Ik heb ook nog een kleine slush gepakt met appelsmaak. Dat was €3,50. Wel lekker. En voilà, we zitten in de nieuwe McDonald's. We hebben even moeten wachten. Het staat daar aan de zijdeur een wachtrij voor binnen te komen.
De McDonald's is op de dag dat wij vandaag filmen 5 dagen open. En het gevoel dat het restaurant nog niet op volledige capaciteit werkt. Zo waren ook niet alle bestelzuilen open nu vanavond. Maar het is ons toch gelukt. Nummer 235. Ik vraag me af als lang het duurt onze bestelling gaat komen. We hebben besloten om naar de hoogste etage te gaan en buiten te zitten. Het is wel een beetje fris, maar het valt nog mee. En het is wel een chic zicht op zich. Het zou nog mooier zijn als zo alles een beetje gereimagined is en die oude Hurricane een keer aangepakt wordt voor iets moois te zetten. En vanaf het terras heb je ook een heel mooi zicht op de Ballon en Disney Hotel New York, The Art of Marvel. Ons eten is aangekomen, dat wordt tegenwoordig aan tafel gebracht. Ik heb iets heel basics gepakt, maar ik had al heel de dag zin in chicken nuggets en we zitten nu toch in de McDonald's. Met frieten erbij. Bij mij heb ik ook een cola gepakt voor een menu. En jij hebt apart besteld, hè? Ja. Dus ook frieten voor jou. Dan een Sprite Zero. En een klein hamburgertje. Maar ja, je wilt toch niet zo heel veel eten. Je hebt al een totaal gegeten. Dus een hamburgertje. We zijn op een goed moment gekomen, want we zitten hier al een tijdje. En ik heb juist gekeken naar beneden en ik zie dat de wachtrij gelijk bijna tot aan de security tentje staat. Maar ik heb dat ook al op social media gezien, van afgelopen dagen tot op drukke momenten een lange rij staat. En ik vermoed dat de parade nog niet zo lang geleden gedaan is en dat veel mensen richting Disney Village gekomen zijn. Oké, het is allemaal op. Het is hier fantastisch leuk zitten eigenlijk. De troef van deze McDonald's is absoluut het terras. We zitten op de 3e verdieping en de view is echt fenomenaal. Voor de rest ja, blijft het gewoon een McDonald's. Er is daar niks speciaals aan. Zoals een McDonald's bij ons in de buurt. Het is natuurlijk een mooi gebouw, het is een nieuw gebouw. Hopelijk kunnen ze het ook een klein beetje onderhouden dat het zo blijft. Maar ja, het is vooral de view die het speciaal maakt. Ik durf bijna niet naar beneden kijken, want intussen staat er beneden een enorme wachtrij. Ik zou er niet willen naar beginnen. Je moet eens laten zien tot hoe ver dat zal staan. Die mensen gaan nog niet onmiddellijk kunnen eten. Het is zo dat er veel bestelzuilen nog niet werken. Dat er zoveel mensen buiten in de rij moeten staan wachten. Maar oké, ik ben blij dat ik hier eens geweest ben. Ik ben heel blij dat we op het terras hebben kunnen zitten, want dat was eigenlijk mijn doel, om eens hier boven te zitten met een zicht op Disney Village vanuit de hoogte. Dat is best wel uniek. Ik ga hier onze food vlog afsluiten. Bedankt om te kijken en graag tot de volgende keer. Als je geïnteresseerd bent in meer nieuws, veranderingen, nieuwtjes, over wat dan ook van hier in Disneyland Parijs, ga zeker nog eens naar onze website www.pixiedustdlp.com en ik zie je graag de volgende keer terug hier op dit foodkanaal of op een van onze andere kanalen met onze Disneyland Parijs video's.